Stier, welkom bij jullie weekreading voor de week van 30 januari tot en met 5 februari. Dit is voor iedereen die stier in zijn zon, maan of ascendant heeft. En het kan en zal helaas niet voor iedere stier resoneren. Neem daarom alleen mee wat resoneert en laat de rest los. We gaan meteen beginnen. Ik ga alleen de Golden Tarot gebruiken en we gaan kijken wat de belangrijkste boodschap voor deze week is, stier. Universum, 3 kaarten van sterrenbeeld stier. Voor deze week, 30 januari, dankjewel, tot en met 5 februari. De eerste kaart hier. Kelke 5. Het kan zijn dat je je op dit moment wat down voelt. Wat nog meer voor stier voor deze week? Wat mogen we nog ontvangen voor stier? Koningin van Zwaarden. Het kan je eigen energie zijn of iemand in je omgeving. Je kunt te maken hebben met een tweeling. Weegschaal, waterman. Dan nog meer voor stier. En pentakels 8. Stier, je kunt gefocust zijn op je carrière, op je financiële situatie, om iets uit het verleden te vergeten. Een gevoel van verdriet, down, teleurgesteld zijn. En je kunt daardoor inderdaad je muren omhoog hebben met die koningin van zwaarden. En heel erg gefocust zijn op je werk. We hebben hier ook een koning van zwaarden onder op het dek. De keizerin. Jullie eigen energie. Je probeert misschien je emoties wat weg te drukken, stier. En alles heel logisch te bekijken. Vanuit logisch standpunt. Maar we hebben hier wel de kelken 5. Kelken 5. Voor stier, waarom ligt hier de kelken 5? De zegenwagen. De zegenwagen heeft te maken met moed, met durf. Om iets achter je te laten. En dat heeft te maken met het verleden. Met een pijn die je voelt, met schuldgevoelens. En de zegenwagen is een andere richting uitgaan. En dit gevoel overwinnen, als het ware. Een overwinning willen behalen. Daarom ligt hier de koningin van zwaarden. De boodschap van de kelken 5 is ook zie de zilveren lijn. See the silver lining. Dus ben niet gefocust op het verleden, wat er allemaal misgegaan is. Maar focus je op de 2 kelken die nog rechtop staan. De mogelijkheden die er zijn. En het is misschien heel moeilijk om iets los te laten, stier. Om de moed te hebben om iets los te laten. De persoon op de zegenwagen verlaat zijn geboortedorp of de stad of dorp waar hij al heel lang heeft gewoond. En raapt zijn moed bij elkaar om het onbekende in te gaan. En alleen al de stap zetten, die actie ondernemen, want de zegenwagen is een hele snelle energie. En op het moment dat je inderdaad de eerste stap zet, ben je ook niet meer te stoppen. Waarom ligt hier de koningin van zwaarden? De koningin van zwaarden. Van stier. Ja. De krachtkaart. Een kaart van zelfdiscipline. Het kan zijn dat je alleenstaand bent. Het kan zijn dat je een alleenstaande ouder bent, stier. Maar je kunt ook te maken hebben met een alleenstaande moeder, vader. Een leeuw. Je kunt te maken hebben met een leeuw, kreeft, heel sterk. Tweeling, weegschaal, waterman. Maar dit is ook weer een kaart van moed. Een kaart van durf. Een kaart van je bent sterker als dat je zelf denkt. En de koningin van zwaarden maakt keuzes. Gebaseerd op haar ervaringen in het leven. Ze weet wat goed voor haar is en wat niet. Dus we hebben wel een hele krachtige energie van controle nemen ook met de zegenwagen. Waarom ligt hier de pentakels 8? Je wil ergens werk instoppen. Ergens aan werken met de pentakels 8. En dit kan ook je carrière zijn waar je op dit moment aan werkt. Zwaarde 4, een kaart van herstellen, een kaart van terugtrekken, rust nemen.
nadenken over een situatie. Waarom ligt hier de pentakels 8? Verstier. Het kan zijn dat je zoveel met je werk bezig bent dat je er slapeloze nachten van hebt. En dat het tijd is om wat meer balans, wat meer rust te nemen, wat meer slaap. Waarom ligt hier de pentakels 8? En het kan ook zijn dat je doordat je je rust neemt, weer de situatie helderder kunt zien en een beslissing kunt nemen. En waar ga ik mijn energie, mijn tijd in stoppen? Waarom ligt hier de pentakels 8? De doodkaart. De zware 4 kan ook een energie zijn van healen. En inderdaad, je focus op je werk, op je carrière. Dit kan je afleiden van het verdriet, de pijn die je voelt. Nog een kaart voor de kelke 5. Er heeft een einde plaatsgevonden van een situatie, van een relatie. Kelke 5. Nog een kaart voor de kelke 5. Zwaarde 2. Geen keuze kunnen maken. In het hoofd zitten. De koning van pentakels onderop bedekt. Dat is je eigen energie. Ik heb het gevoel dat jullie het heel moeilijk vinden om iets achter je te laten, stier. Je durft die eerste stap niet te zetten. Blijft ergens aan vasthangen. Nog een kaart voor de kelke 5. De magier. Een nieuwe start. Een nieuw begin met de magier. En de magier gebruikt al zijn middelen om datgene te bereiken wat hij wil. Je hebt een bepaalde droom. Je hebt een bepaalde hoop die je werkelijkheid wil laten worden. Je wil een nieuwe start maken. Je wil een compleet andere richting uit met die zegenwagen. Je wil succes behalen. Maar toch is er iets wat je op de een of andere manier tegenhoudt. En het heeft te maken met het verleden. Een teleurstelling. Of je bent misschien bang om weer afgewezen te gaan worden met de kelke 4. Het kan ook zijn dat er een mooie kans voor je ligt. Maar je zit nog steeds in je hoofd met een gemiste kans. Ik heb het gevoel dat, dat je ergens mee zit. Er is een gemiste kans. Een kans die je niet hebt aangegrepen. Waar je nu spijt van hebt, stier. Nog een kaart voor de koningin van zwaarden. En je wil werk stoppen in die situatie. Je wil de situatie transformeren. Er heeft een einde plaatsgevonden. Doordat je iets hebt afgewezen of iets niet hebt gezien in het verleden. En daar heb je nu, daar voel je je niet lekker bij. Je ziet iets als een gemiste kans. En voor de koningin van zwaarden hebben we hier de kelken 7. Opties, mogelijkheden en dan naast die krachtkaart. En dit kan in het verleden zijn geweest dat je niet wist welke keuze te maken. En je voor jezelf niet helder hebt wat het precies is wat je wil. Met die kelke 7. Onder op het dek hebben we de pentakels 5.
Je hebt misschien te maken met een leeuw of een tweelingweegschaal waterman. En het kan zijn dat je het gevoel hebt dat deze persoon op dit moment opties heeft. En je moet al je moed bij elkaar rapen om te communiceren. Het kan iemand zijn met een hele scherpe tong die ja, zich emotioneel heeft teruggetrokken. Het kan iemand zijn waar geen contact mee is, al een hele tijd geen contact mee is geweest. Met de zwaarde 4 en die zwaarde 2. Het kan zelfs zijn dat deze persoon je geblokt heeft. Maar dit is wel iemand die open staat voor communicatie. Als dit verhaal zo resoneert. Ja, en we hebben hier een nieuw begin. De Aas van Pentakels. Je wil opnieuw beginnen. Ja, dit is wat ik voor jullie heb, stier. Als het resoneert. Een gemiste kans uit het verleden waar je nu nog steeds spijt van hebt. Waar je opnieuw werk in wil stoppen. Dus als het resoneert, geef me een like. Abonneer je op mijn kanaal. Mocht je dat leuk vinden natuurlijk. En ja, tot de volgende reading. Dag!